hallo, hol wiefke nijs met tammo. Take two. Goeiedag, dames en heren. Hier met de directeur van het Theater Don Quixote. Het theater van de laag en het theater zonder publiek. Vandaag weer een geweldig programma met Tammo uit de land. Met de dichter des Woldendorps, Jan Batman. En er worden weer enige versjes gelald door Tammo. Ik zou zeggen, voor nu voor jou, applaus voor de artiesten. Kut, take two. Kunstenaars. Kerels met perensteden en oedrong om een jas boksen. Ben omlopers, zei Pude. Maar ze leeft met musken in het zand, zei Jamus. Ben lapzakken, zei Lappenjeuden. Mous in de goot nou, zei Schelien. Dat is bij die zeker oorsnuit te doen, zei Pude. John, die het een helemaal jongheid had. Ze moeten er hem oplopen tijdens voordoogse. Pa is deurlopen, het moeke zitten laten. En pas bij zijn trouwen is John er bovenop gekomen. Maar geen zijn vrouw is er om hulpen dat hij er bovenop kwam. Zeg maar een duwtje in de rug. Maar ja, als hij er bovenop was, maak hij moezenussen. Zo van wat zo'n meester van zeggen dat een vrouw is om hulp maakt om er bovenop te komen. Maar je had hem ook nog versproken, ik laat hij nooit vallen. Want met die gedachte kon hij op en hij kloor komen. Kijk, John was een gewoontemees. Vrouwen gingen met melkokkertje vuur en wegen kameel. Sweet, gezellig. Nobers vrouwenmees kwam erbij, broodje. Melkokkertje werd weer schoonmaaktoes. Volgende dag weer. En nog lusse melk uit melkbeurs. Later was dat zo'n ding. Ging hartstikke liever, totdat melkboer zit in Tjoon, moest dus luisteren, dus morgen naar weer komt van ik golde meer op. Van de dag op einde, dat ben 2 dagen. En Tjoon stond te kijken, ja, zet kinderen lange roet. Nou, toen net maak je handen vol aan had om Tjoon de boom op te krijgen. Hetzelfde met winkelboutje. Hij ging altijd naar vrouw Bulten, dorpswinkeltje, met winkelboutje. Kreeg precies wat hij hebben wil, wat in het boutje stond, nooit meer en nooit minder. Totdat vrouw Bulten zei van, ons luistert John, ik holde meer op. Van een dag op einde, weer 2 dagen. John maakt me overstuur. Wat moest er nou? Hij naar roes. Ja, maar je had er weer handen vol aan. Druk het je in de rug, daar rolt op me niet meer. En waar kwam het van? Ja, even verderop, dus er was een zulfbeduiding komen. En toen ging al mensen in en dan konden ze pakken en graden en groten wat ze hebben wilden. En dan werd allemaal naar het stoven van als je daar aan dan moest je naar de kassa, zo uit het daar. Was geen tuinbak meer en dan ging je daar overheen. Dus hij nam melkokkertje met, winkelboutje met. Hey, zei de gruiter. Zo werkt dat hier nooit, dat is prehistorisch, jongen. Hij zegt, melk zit nou in het pak. In het pak, zegt jongen. Ja, zegt John, maar als melk op is, wat moet ik met die lege pak? Ging hij terugbrengen? Nee, zegt de gruiter, die moet je gewoon weggooien. Wegsmeten, weg ermee. Dat doet hij ook. Ja, zegt John, maar dat is elk dat doet. Dan wordt nog net zo'n in de wereld. Mocht niks goed, zegt de gruiter, gewoon weggooien. Nou, ik kwam toes. Nou, Magie moest wat ondernemen. En dit kwam nooit goud. En als kreeg ze hem er nooit weer bovenop. Magie in het winkeltje, door het ze wat had. Stond op alles noost een vreemde uitstaat. Mond vuil uit hoken, wat een bekieks. Een stipje, pruit hoog hoorle me dieks. Die vreemde uitstaat, wat pruit hij roer. Vuil kakom gaat in het bekje rap in kloor. Elke jongen begon aan te proten. Ze hadden zo'n niet in de goot, tegen Maus zeiden ze boerenkool. Magie dacht, ik ben geen havenzool. Ze bleef gewoon, kwam aan de praat. Over Tjoom zijn drokte in de kop. Hij zei, het was nog niet te laat. En stad krijgen ze Tjaan er wel weer bovenop. Kus, Tjoom moest naar stad uit.
werkproef kunnen ze zonder om de boom ophelpen. En nou dat afloopt, zal je de volgende keer.